Praten, netwerkje, een hapje en een drankje erbij en dan nog meer praten. Dat binnen de bedroegen contactdagen. Maar dit hier wil mij volle minder ondernemers. Wie naar de vrienden hier nog 700 bedroegen mijn stand, nou binnen het nog maar 400. Daarom stiet de Friesenhal in het WTC deze dagen zelfs leeg. Om de beurs toch maar een goed gevoel in te gaan, is trendwatcher Ajit Bakas uitnodigen om de opening te dwaan. De E van economie is de E van de emotie en de E van energie. Het komt allemaal bij elkaar. En er is geld zat in de wereld. Er wordt heel veel gemouwd over bezuinigingen. Nou, dat kan een heleboel af, dat is één. Maar ten tweede, er is ongelooflijk veel geld in de wereld. Je moet het alleen wel weten te vinden. Ja, geld is er dus genoeg. Maar dat moet je dan ook wel hebben om op de bedroegen contactdagen te staan. Het kost dit schildersbedroeg tussen de 20 en de 30.000 euro. Maar had dat er wel voor roer? We zijn hier in principe al 20 jaar. En eigenlijk, elke keer komen we al onze relaties hier wel even zien. We contact hebben, we hebben het er even over, we hebben het even over het werk en even over de merken natuurlijk. Dus we hebben het idee dat als we hier net zien, dat we een heel soort verliezen. Maar andere ondernemers twijfelen je bot als ze wel op de beurs staan matten. Zoals de eigenaar van deze webwinkel in babyartikelen. Dit plakje op de beurs kost het goed 1000 euro. Een flink bedrag voor een Lieds bedrijf. Ik heb zeker wel getwijfeld of dit voor mij mijn doelgroep is. En natuurlijk heb ik zowel particuliere als zakelijke mensen. Maar zeker wel de twijfel gehad van moet ik het doen, ja of nee. Maar ja, ondernemen is een groot stuk risico nemen en wie niet waagt, wie niet wint. Nee heb ik en ja kan ik krijgen. De economische crisis is nog lang net oer. En daarmee lijkt de toekomst van de bedroegen contactdagen ook vaai te staan. Al wordt de directeur van een beurs daar net om. Dat is een categorie die kiest ervoor om dan even een pas op de plaats te maken. Die zijn er dit jaar niet bij. Maar geloof me dat ze het zouden willen zijn. Maar er zijn er ook bij die zeggen van nou wij willen per se in wat voor getij dan ook willen wij verder gaan. En daarom staan we op de bedrijven contactdagen. Als het nu een stap terug is, dan moet je zorgen dat je erbij bent. Je mag hier niet aanwezig zijn.